Horeca wrakselt met lachgas. Ik denk dat je een regeling kan treffen om het juist alleen in de horeca te kunnen krijgen en niet meer particulier. En zieke Ajax-fan volgt de club overal in Europa, maar net in Amsterdam. Goejoen, dit is Kijk op Friesland. Een ballonsje nemen of even een crackerdwaan. Lachgas is populair onder Friese jongeren en dat zorgt voor oerlest, zei onder andere burgemeester Vert Krone. Hij wil dat er vlugger actie komt vanuit de oerriet. Intussen wrakselt de horeca met lachgas. In de ene kroeg is het wel te krijgen en in de andere kroeg juist net. Rond 2016 valt lachgas onder de geneesmiddelenwet. Het is een narcosemiddel voor ziekenhuizen. Een uitspraak van een Europese rechter verhoorde dat. Het kwam onder de warenwet. Goed dat je dus in handel kennen. Kroon wil weer waarom naar de oude situatie. Ik denk niet dat je alles over één kam moet gaan scheren. En ik denk dat juist misschien dat je een regeling kan treffen om het juist alleen in de horeca te kunnen krijgen. En niet meer particulier. Maar net alle kroegen willen lachgas verkeerpje. Gewoon binnen zelfs verluinigd zin het goed. We hebben wel de eerste 3 maanden gemerkt, zeker in de stoep, dat we wel minder omzetten. En het gastenaantal liep ook wel terug. Maar dat herstelde zich na een paar maanden weer. En ik denk dat we nu zelfs wel profijt hebben van het feit dat we het niet doen. In Friesland is er een grote leverancier van lachgas. Die het haast aan alle kroegen en discotheken van het gas levert. De Ballonnenboer. Ze woont net met u praten voor de camera, maar zei ze dat ze een betrouwbaar en veilig product leveren. Inwoners van Driels lieten manmachtig weten dat ze het net eens binnen met de sloop van zwartcomplex Nij-Ilosteens. Juster kwamen honderden Drielsers naar het gebouw daar om actie te vieren. In Nij-Ilosteens zitten goed 40 ouderen. Werkbouwcoöperatie Elkien wil het gebouw platgooien en er nieuwe verzendings bouwen. Maar de bewoners vinden dat het gebouw in 1972 nog lang het oneen is. Wij hadden gedacht van wij blijven hier wonen tot ons einde gekomen is, maar helaas. Die plannen van Elkien voor nieuwbouw, dat gaat door, hè, want ze houden elkaar allemaal uit de wind. Dan komen deze mensen niet terug, want wat gaat er gebeuren? Dan worden er appartementen neergezet en die zitten op de hoogste prijs. En dan verdienen die mensen niet, die hebben een kleine beurs. Toch gaat Elkien verst van het plan voor nijbouw. Dit in Noelis, maar de gemeente Zuidwest-Friesland en zwaardigingstelling Patina. Paulien Vogelsang uit Ljouwert is grut fan van Ajax dat hem jong pleert voor de Champions League finale. Het zou een enorme prestatie wezen, maar ook Paulien levert een boppenmenselijke prestatie. Door haar energiestofwisselingsziekte kost het Paulien een week om bij te komen van een wedstrijd. Toch reizigt het haar club achterna door heel Europa. De oefenings van Ajax brachten haar al in Londen, Madrid en zelfs in Amsterdam. Paulien heeft een energiestofwisselingsziekte en zal daardoor net oud worden. Toch had haar het net zin. In dit seizoen wie ze haast overal bij in het kielzog van haar club. Alles in het lichaam wordt steeds minder. En daardoor lig ik heel vaak hier op de bank en dan moet ik heel veel rusten. Ja, als je dan lekker naar zo'n wedstrijd kan, dan moet ik dan een paar dagen rust voor pakken. En daarna ook weer herstellen. Net als Ajax het ronde voor ronde neemt. Gewoon pakken wat je pakken kan en elke dag genieten. De kans op een finale docht hem voor het eerst in 23 jaar weer eens voor. Paulien weet dat dit misschien haar enigste kans is op een Champions League finale. Voor zowel de club als voor haarzelfs. Ja, levensverwachting tussen de 30 en 40. Hoe oud ben je nu? 36. Maar ik ga voor de 50. Ja, ja, je moet een beetje groot dromen, hè? Net als Ajax. Ben je een beetje positief gestemd over het halen van de finale? Ja, toch wel. Nou ja, het wordt nog spannend. Het is wel zenuwachtig nog. Maar ja, ik heb wel vertrouwen in dat ze het gaan maken. Ben wij daar on het waar? Hier is Piet Paulusma. Het waar van jong. Eerst nog ruim maar een buig karakter. Vannacht droeg en de temperatuur staan 8 graden. De wind die komt uit zuid-zuidwest. Matig en vrij krachtig. In vlagen nog krachtig. Morgen zinnen, maar ik buien, kans op tonger en de temperatuur morgen zomen bij de 16 graden heen. De wind uit het zuiden waait zwak of matig. En dit weer Kijk op Friesland. Je van meer nieuws op uw website omroepfriesland.nl of in de Omroep app. Ik wens je nog een heel noffelijke jong.